aanvallen nadelig zijn voor de hele Belastingdienst. En dat is een reactie van het hoofd van de Belastingdienst, Alfonso Trona. Hij reageert op een SOAB-rapport dat zijn werkwijze in twijfel trekt. Hij heeft gereageerd op het rapport dat gisteren in de media is verschenen, waarin kritiek wordt geuit op zijn manier van werken. Hij zegt dat hij daadwerkelijk de publicaties heeft gelezen en vindt dat de ontvanger van Curaçao in een kwaad daglicht wordt gesteld. Het is erg gemakkelijk om iemand aan te vallen die zichzelf niet volledig kan verdedigen vanwege zijn geheimhoudingsplicht. En het meest triest aan deze situatie, zegt hij, is dat niet alleen de Belastingdienst van Curaçao en al haar medewerkers hierdoor onnodig een negatieve reputatie oplopen, maar ook dat Curaçao als geheel in het slijk wordt getrokken. Hij vraagt zich af waarom de minister, de voormalige minister Silvania, het besluit heeft genomen om het rapport openbaar te maken via sociale media en andere kanalen. Zoals bekend hadden Trona en Silvania in de afgelopen periode een moeilijke werkhouding. En dat culmineerde in een uit de hand gelopen ruzie. Daarover zijn geluidsopnamen op sociale media verschenen. En minister Silvania trad daarna af. Volgens Trona wordt hij nu achteraf toch via sommige media opnieuw aangevallen.